Goedenavond, het is zaterdag 8 augustus en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Zeeland kan terugkijken op een erg zomerse dag. Dat levert natuurlijk mooie strandbeelden op en traditioneel drukke wegen. En we raken er niet over uitgepraat. Wat was het warm? Super warm, iets van 40 graden of zo hier ook. Tropisch. Ja, fantastisch. Hè? Ik bedoel, eigenlijk zelfs nog een klein beetje te warm voor Nederlandse begrippen. Maar beter zo dan wind en regen. Hoe warm het is? Ja, enorm. Ik denk meer dan 35 graden. Ik denk dat ik zo snel mogelijk een duik ga nemen, want aardig aan het zweten op dit moment. We hebben het net even geklokt. 35 graden precies op het Havenplein in Sint-Anneland. Daar is het kermis. Niet echt de drukste die ze ooit hebben meegemaakt. En dat is een understatement. Met 35 graden liggen de meeste mensen liever aan de kant van het water. Maar ze zijn er altijd hoor. De echte kermisfans slaan hem niet over. Meneer, het is 35 graden. De meeste mensen liggen aan het zwembad. Ja, dat klopt. Maar ja, ouderwets gezelligheid, hè, daar kan je niet tegengaan. Nee. Je bent een echte fan van de kermis. Ja, maar ja, nu gaat het in Roosendaal kom ik vandaan. Dat gaat nou niet door natuurlijk. Dan moet je toch een beetje opzoeken, hè. En het is nog niet voor niks ook, want het was raak, hè? Ja, zeker, zeker. Ik ga dit altijd, speel ik altijd. En altijd ga ik met prijzen naar huis, dus dan is dat wel goed. Dit is een attractie waarvan de arm gaat draaien. En de mensen moeten op de gele doppen gaan staan. En dan moeten ze over de arm heen springen. En hij gaat sneller en hij draait om. Hij gaat twee kanten. Het is echt iets flink moe van te worden. Van dat warme weer word je volgens mij ook best moe. Ja. En u zegt de mensen moeten daar staan, maar met 35 graden? Nee, die komen vanavond wel als ze van het strandje afkomen. Mevrouw, even heel kort. Heeft u het warm? Ja, heel warm. Ja, dus hoe warm heeft u het? Zo warm dat ik wel mijn kleren zou willen uittrekken. Zo zou de Vlissingse boulevard eruit moeten zien als het aan de SGP in Vlissingen ligt. De partij heeft vragen gesteld aan het college van burgemeester en wethouders over de mogelijkheden. Boulevardbezoekers zien de palmbomen wel zitten. Ja, dat lijkt me wel hartstikke leuk. Dan heb ik nog meer het gevoel dat ik op vakantie ben. En dan lijkt het net alsof ik in de Caribië ben. De boulevard heeft nog heel veel verbeterpunten eigenlijk. Om het nog wat meer op te vrolijken, op te fleuren. Dus ik zie het wel zitten, palmbomen op de boulevard. Ondernemer Flemming Blijenberg van restaurant Solskind stelde 5 jaar geleden al voor om de boulevard te vergroenen met bomen. De plannen waren ver gevorderd, maar uiteindelijk gebeurde er niets. Ik kreeg te weinig medewerking van de gemeente. We moesten de bomen bij ieder evenement weer weghalen. Ook te weinig bomen kon ik neerzetten, ondanks dat ik de financiën voor 160 bomen helemaal op elkaar had. Blijenberg hoopt dat het nu wel gaat lukken. Ik juich het helemaal toe. En ik vind dat de gemeente nu gewoon eens een keer moeten zeggen van we gaan ervoor. En we laten ze er permanent staan. En niet dat we ermee moeten sjouwen voor een evenement, maar dat ze om die bomen een evenement maken. En dan wordt het een leuk feestje. Of het voorstel van de SGP het gaat redden is nog niet duidelijk. De partij wacht nog op antwoorden op hun palmboomvragen. De deuren die gaan dicht. Stewards op de sluizen. Schipper, laten we een klein stukje achteruit lopen. Ook in coronatijd zijn ze er in het zomerseizoen. Zoals op de Grevelingensluis bij Bruinisse. Ik ben Atte Kool. Ik kom uit Ridderkerk. Ik ben eigenlijk een echte watersporter. En zodoende ik eigenlijk dit werk. Ik ben een aantal jaren geleden begonnen toen ik zelf mijn boot had verkocht. Laten we maar even een stukje oplopen ten opzichte van Hansen. Dus dan zie je eigenlijk wat het beste compromis voor jezelf is. Alle pluimage zit eigenlijk op het water. En dat maakt het leuk. Dat zorgt ervoor dat elke schutting is anders. En waar je ze kan helpen, help je. Dan krijg je dit resultaat. Goede vaart! De 1,5 meter afstand in de sluizen blijkt eigenlijk geen probleem te zijn, merkt de steward. Soms heb je geen erg in corona. Dan denk je van, hé, er is niks aan de hand. Is de schutting leuk, de gezelligheid is leuk. De afstand naar de schippers, ja, die hebben we van nature al. En dus heeft corona, op het water in ieder geval, weinig invloed. Je kan gaan waar je wil. Je kan naar eilandjes toe. Je kan de jachthavens in principe aandoen. Je kan voor anker. Als de buurman heel erg leuk is, dan kan je op gepaste afstand bij de buurman zitten of bij de buurvrouw. En als je het zat bent, dan gooi je je lijn los en je gaat weg. Goeie vaart, hè? Een half jaar geleden zijn ze aangelegd en nu stikt het er al van de vlindersoorten. De speciale bloemenperkjes op het Bastion in Veren lijken een succes. Er vliegen hier nou 11 soorten. Ik ben er heel tevreden mee.
Nu hebben we de 2 soorten koolwitjes, klein en de grote. Het bruine zandoogje, het bonte zandoogje, het boomblauwtje. De Atalanta natuurlijk, de dagpauwoog, citroentje, dat zijn de gewoonste soorten. 2 soorten gaat het tamelijk slecht mee, dat is de argusvlinder en het landkaartje. En die hopen we dus hier ook naartoe te trekken in de loop van deze maand en augustus. De bloemenmengsels die hier te vinden zijn anders dan die in de bekende akkerranden. Dit zijn waardplanten voor verschillende soorten. Wilde peen, boerenwormkruid, wikke, ratelaar. En een waardplant wil zeggen dat is een soort waar de eitjes op worden afgezet en de rupsen die eten alleen die plant van een soort. Deze zogenoemde vlinderidylle wordt volgend jaar met meer veldjes uitgebreid. En ook buiten Veren is er interesse. Zo komen er ook vlinderidylles in Koudekerke, Oostkapelle en Overzanden. Het was vandaag weer tropisch warm met temperaturen boven de 30 graden en ook nieuwe dagrecords voor 8 augustus. Veel zon, maar ook wat hoge bewolking. En het was dus ook al erg vroeg druk aan het strand met veel mensen die een zonnebed wilden bemachtigen. En daarnaast was het erg rustig met een zwakke wind, zoals hier bij de Scheldeboulevard in Terneuzen. Ook vanavond en vannacht is het nog lang warm en rustig met een hoge minimumtemperatuur vannacht van ongeveer 23 graden. En ook morgen krijgen we opnieuw weer een zeer warme dag met dan maximumtemperaturen tussen 30 en 34 graden. De hoogste temperaturen in oostelijk Zeeuws-Vlaanderen en een matige wind uit het noordoosten, windkracht 3 tot 4. De hittegolf gaat in Zeeland voorlopig nog even door en ook de komende dagen houden we dezelfde tropische temperaturen en vrij zonnige condities. Wel neemt later in de week de kans op enkele regen- en onweersbuien toe, met name vanaf woensdag. En tot zover. Straks dan ben ik er uiteraard weer, maar dan met Zeeland de Week. Dus graag tot zo en anders nog een fijne avond.